En wij besluiten het binnenlands nieuws met de weersverwachting van de Meteorologische Dienst Suriname. Die geldt tot en met morgen 1 september. Aan het begin van de avond kunnen nog enkele lokale buien plaatsvinden in het zuiden van het kustgebied en centraal Suriname. Naarmate de avond vordert, nemen de buien af en is het lokaal tijdelijk bewolkt. Aan het eind van de nacht ontwikkelt er plaatselijk nevel of mist, voornamelijk in bosrijke gebieden. In het noordoosten kan er kans zijn op enkele plaatselijke regenbuien. Morgen, gedurende de ochtenduren, zonnige perioden. In de middag en vooral boven het noordwestelijk deel van het kustgebied plaatselijk lichte tot matige regenbuien, soms gepaard met onweer en mogelijk ook windstoten. De Meteorologische Dienst waarschuwt dat morgen 1 september de gevoelstemperatuur hoger ligt dan de verwachte maximale temperatuur van 36 graden Celsius. In de middag op enkele plaatsen bestaat boven het noordwestelijk deel van het kustgebied de kans op een matige onweersbui.